honderdduizenden bezoekers genieten in Rotterdam van de straatparade van Rotterdam Unlimited. Ja, een stelletje oude banen die elk jaar hier komen. Zit je klaar voor? Ja, we zijn gewoon super klaar voor. We willen killen. Ja, het gaat goed. We gaan zo vertrekken naar de Blaak. Dus... Ervaren, want ik ben er voor het eerst bij. Nee, we komen niet vandaan. We komen uit Utrecht en onze kleindochters lopen mee. Helemaal, ik ga helemaal uit mijn dak. Je bent er alweer vroeg bij. Ja hoor, je moet altijd vroeg bij om de mooiste plek te kunnen bemachten. En hebben jullie er een beetje zin in, dames? Ja. Vandaag is onze dag. We moeten er plezier van maken. Vorig jaar moesten we wachten, dus we hebben dit jaar extra veel energie. Samen met Queen Whitney en Queen Laila en alle andere queens hier voorop is prachtig. We hebben er echt heel veel zin in. Hoe lang heb je je nou voorbereid? Want je haar ziet er ziet schitterend uit, allemaal glitters. Eerlijk gezegd, 1,5 uur. En ja, de glitters maken het eigenlijk een beetje af. En je bent zo de metro ingestapt. We zijn met de bus gekomen, met een tourbus. We zijn 1 jaar bezig geweest met alle voorbereidingen. Vorig jaar is het een beetje afgelast. Maar dit jaar hebben we gezegd, nou, we gaan gewoon, we nemen 20 mensen bij. Die het gewoon mooi, die het gewoon groter maakt. Zo gezellig allemaal. Het thema van ons heet Mirror of Love, spiegel van liefde. Ze hebben een aantal dingen meegenomen. Dit zie je, is een spiegel die kapot is gegaan. En alle liefde komt eruit. Dit gedeelte is wat chiquer, wat luxer. De dames dragen zoiets op zijn schouders. Ja, alles wat je ziet, dus die hoofdtooien, die schouderpiece, heb ik zelf gemaakt. Omdat ik hou ervan, dus ik ben creatief. En ja, ik hou van het werk. Die mensen van elkaar, de warmte en de harmonie. De tolerant, intolerant of tolerant en iedereen bij elkaar. Het is gewoon mooi om te zien. Samen zijn we sterk, snap je? En dat is het doel eigenlijk, denk ik. Als ik het doel naar voren stel, voor het hele publiek en de communiteit, op de volk, dan dacht ik van, samen staan we sterk en dat moeten we gewoon hebben. Voor Joop Vogelaar is het zomercarnaval één van de hoogtepunten van het jaar. Hij is al jaren een trouwe fan en zijn feestje begint al op Centraal Station. Is het schat? Is die jou al? Ze doen nog de basis, geloof ik, of niet? Ik kom pas net aan. Dit is de Rueda. We dansen zoals je ziet man, vrouw, man, vrouw. En de man op het podium, die geeft een commando. En dat commando, dat kennen wij dus. En dan gaan we door. Une, dos. Dat is zo leuk, want je danst elke keer weer met een andere vrouw en zo. Dus op deze manier leer je heel veel vrouwen kennen, inderdaad. Ja, en is de drempel ook gelijk een stuk lager om naderhand op een dansfeestje iemand een dans te vragen? Ah, leuk. Toch gekomen! Hi.
Dame. Dame dos. Dame dos. Links. Hé. Hey. Adios, oké. Ruim 20 jaar geleden, 25 jaar geleden, toen ben ik voor het eerst naar het zomercarnaval toegekomen. En sindsdien kom ik elk jaar, dus ik ben altijd de laatste zaterdag van juli, ben ik altijd in Nederland. Ik ga niet op vakantie, omdat dan het zomercarnaval er is. En jij? Nou, ik ben hier voor de tweede keer, maar ik woon in Utrecht en ik kom hier eigenlijk voor de Roeda, omdat ik in Utrecht Roeda dans. Dus ja, leuk, ja, kijk of het hier ook lukt, maar ik denk het wel. Tuurlijk wel, ja. Tuurlijk wel. Daarmee? Kentucky! Kentucky! Festival Adios. Ben je alleen gekomen? Oké, okay, prima. Heb je zin om zo meteen met mij mee te gaan? Ik ga naar de Nieuwe Binnenweg. Ja, dat zei je. Ja. Ga eens kijken. Nummer 9. Oh ja, precies. Oké, okay, dus je weet het, hè? Hierbij nodig ik ook een... iemand van Salzhorn, niet van Rueda. Die nodig ik uit. En hier hebben we Nelsy. Oh, die mensen ken ik alleen maar van salsa en ik zie ze nooit thuis of zo of ergens anders. Alleen maar als we uit dansen gaan, dan kom ik ze toevallig weer tegen en we hebben altijd feest. Festival! Nu is het op naar de Nieuwe Binnenweg, want de stoet is om 1 uur vertrokken. En rondom 2:30, dan zijn ze op het punt van de Nieuwe Binnenweg, waar we nu naartoe lopen. Ja. Straks meer van Joop, maar eerst duiken we de parade in. We lopen zo de stoet tegemoet. Daar is de eerste wagen al en we kunnen nu nog heerlijk midden op straat lopen, want de stoet is nog niet hier. Maar zometeen moeten we even een ruim baan maken voor de mensen in de optocht.
is heel erg leuk om plezier te maken met de mensen. We gaan eventjes hier bij de kinderen kijken. Eerst komen er allemaal kindergroepen. Ik hou van de muziek en ik hou van dansen. Leven is dansen. Toch? Dat is zo leuk met die kinderen. Bolivianos? Yeah, Uruguay, Bolivia. Bolivianos. Okay, yeah. It's very beautiful. Frankfurt. Kijk, ik loop naar de mensen toe waarvan ik kan zien die hebben eventjes een duwtje in de rug nodig. Die hebben, zitten eventjes down. Van, oh! En ze moeten nog misschien 1,5-2 kilometer. Dus die mensen, juist daar ga ik eventjes naartoe. Dat is mijn vriend. Dat is mijn allergrootste vriend, Robby. Ja, mensen van gezicht herken ik wel, hè? Maar van namen, sommige ken ik van naam. Alleen de voornaam. En dat is voldoende. Het is voldoende. Feest is leuk. Dat is onze vaste sterk. Krijgen we echt prachtige zomercarnaval op Robby. Gaan jullie nog? Ja. En ken je hem ook persoonlijk? Of zie je met dingen? Nee, eigenlijk niet. Alleen maar met zomercarnaval. Het grootste mol is altijd heel gezellig. Lekker dansen, springen, feesten. Om zo dicht mogelijk bij die danseressen te komen waar die touwen nog voor zitten. Zonder, ja, zo dicht mogelijk. Hè. Dus je speelt een beetje met de jongens die die touwen vasthouden. Hè, zo. En je voelt ze ook aan dat touw trekken. Hè. Dat ze mij naar achteren willen hebben. Dat ze die meisjes willen beschermen. Want er zijn misschien ook vervelende mannen hier onder het publiek. Dat kan maar. Dus vandaar die bescherming. Dat kan ik heel goed begrijpen. Maar het is een spel. Het is een spel, joh. Echt. Nee, echt hartstikke leuk. Iedereen, jong, oud, dik, dun, gehandicapten doen ook mee soms. Met rolstoel heb ik wel eens gezien. Maar ja, en de muziek ook, hè. Ik bedoel, dat is helemaal, hoor. Nou, elke keer weer een ander tempo, oké. Pas je aan, doe mee. En iedereen heeft het naar zijn zin hier. Ja, kijk maar om je heen. Ja. Waarom ben je naar het zomercarnaval toegegaan? Waarom ik er naartoe ben gegaan? Omdat we dat eigenlijk elk jaar doen en het is al bijna 6 jaar hetzelfde plekje. Om lekker al die culturen te ontmoeten. En met name dan lekker de pracht en de kleur en lekker mee te dansen. Lekker relaxed, alles buiten, heerlijk vrij. Gewoon allemaal happy bij elkaar. Cultureel feest van heel Rotterdam. We gaan nou weer verder. Zou je niet een keertje mee willen op een praalwagen? Ja, dat zou ik wel een keer mee willen maken, ja. Ja. Ja, misschien wordt zij wel koningin als jonger of ouder is. Je weet het nooit, je weet het nooit. Ben je echt groot fan van zomercarnaval? Ja, als het er is, ga ik altijd. En als het er niet is, dan baal ik. Ja, sowieso. Dus vorig jaar vond je het wel heel vervelend? Ja, heel vervelend. Ja.
over? Uiteraard altijd voor carnaval. Yes! Woe! Wat we hebben afgeleverd en we zijn blij dat nu de carnaval op de erfgoed staat. Het is een feest wat moet blijven en we houden van dit. Hoe was het vandaag? Ja, geweldig. Ja, super. Warm nog wel, voor ons dan. Ja, jammer van de regen nou. Nou, ik ben wel blij met een beetje regen. Jullie misschien niet, maar ja. Nou, lekker met de tram naar huis? Nou, ik ga niet met de tram. Ik ga waarschijnlijk de metro pakken. Ja, volgend jaar gewoon weer. Het is gewoon kicken. Moet je gewoon meemaken dit. Echt leuk. Ja, want wat maakt het nou zo leuk? De ambiance. Echt, iedereen is begaan met elkaar. Iedereen houdt van elkaar. Iedereen heeft tijd voor elkaar. Dat is gewoon leuk. Iedereen samen. Ja, het is gewoon zo positief allemaal. Het was heerlijk. En caché, het was heerlijk om weer mee te maken. Ja. We doen elke jaar zeg maar wachten tot het weer zomer is. Moet je op een prouwwagen? Nee, ik liep ervoor. Lekker wat calorietjes verbrand. Dat weet ik zeker. Als ik een stappenteller bij me had, nou, dan was die op tilt geslagen, denk ik. Je hebt nog een hele week lang een high van deze dag. Ik denk het wel. Wil je nog meer zien van het zomercarnaval? Check dan onze website en onze Facebookpagina Rotterdam is open.